volgens mij loopt ook een gidsrol. Ja, zeker. Dat jullie kijken naar deze nieuwe vlog op het kanaal van Nickmans. Vandaag ben ik met Ilko in Montjepark. Ja, oftewel Roar of Wood Studios. Ja. Ja, vandaag gaan we een griezelfilm opnemen. Ja. Dus we gaan lekker griezelen vandaag in Montjepark. Ja. Het is weer van ouds. Lekker zonder maatregelen. Ja. Dus helaas gaan we geen spookhuis doen, want sinds corona zijn ze betaald en moet je voor, ver van tevoren al reserveren om een beetje leuke spookhuizen te doen. Dus, maar we gaan de scarezones doen, qua andere leuke attracties en zo. Dus, genoeg te doen, of niet? Ja, zeker weten. Dus laten we snel van de stad gaan. Ja, gaan we doen. Over enkele minuten start hier een parade in Montjepark. Dan borst het feest los. Van allemaal griezel. Gaan we lekker griezelen. Alle Besucher der Horror Studios. Die Dreharbeiten für das Halloween Horror Festival starten in wenigen Augenblicken. Unsere Monster, Zombies und untoten Darsteller wurden von einer unbekannten Macht entfesselt und sind bereit, euch zu jagen. Wir empfehlen dringend, dass sich alle ängstlichen Besucher und Familien mit Kindern umgehend in monsterfreie Zonen begeben. Denn der Aufmarsch zu Europas größtem Halloween-Event beginnt jetzt. Na half surf heb je bij Montjepark Studios een Halloween variant. Ja. Gezien de wachttijden lijkt het ons wel leuk om die 5 minuten te wachten en dan even een ritje te maken. Het is maar even aansluiten. Adviesleeftijd is 16 plus. Maar... Ja, de voorstel van Montjepark Studios is een beetje aangepast. Sam is nou een horror mascotte, zeg maar. Die klapbord met als de scène gaan opnemen, zeg maar. Die heet Sam. En het is wel een beetje enger dan normaal. Maar voor kinderen dan, hè. Dus, wij zijn niet bang, hè. Nee. Wij zijn nergens bang voor, hè. Nee, zeker niet. Oftewel. Twee, drie, bang! Vorig jaar had je hier ook nog scare-actors rondlopen. Maar die zijn ook nergens te bekennen. Wel heb je deze schermen. Maar hier heb je nou ook doeken. Maar daarachter heb je gewoon een decor. Dus laten we even instappen. Ja, vorig jaar vond ik de Montjepark Studios toch iets beter met het Halloween thema. Aangezien dat je nou geen enkele scare actor tegenkwam in de wachtrij. Maar vorig jaar stond het hier je op te wachten naar de voorshow. Zeg maar tussen de voorshow. Naar instapstation in, zeg maar. Toen stonden ze daar op te wachten. En nu hadden we dat niet. Totaal niet zelfs. Dus. Maar voor de rest is het een leuke versie als je hier toch bent. Om even mee te pakken als er geen lange wachtrij voor staat. Het is toch dezelfde attractie, maar dan net een andere verhaallijn.
detail. Chrissy Kops, New York. Ja, die is nou niet meer te zien, maar volgend seizoen krijgt hij een heel nieuw decor. En ja, ze zijn al druk bezig met de voorbereidingen om een nieuw decor te bouwen. Ja, dus we gaan volgend seizoen even, ja, sowieso even terug om te kijken naar de nieuwe show, of niet? Zeker. Ja, ja, ik ben benieuwd. Ja, ik ook wel. Ja. Een hele nieuwe show, een hele nieuwe decor. Dus, ja, ik ben zeker volgend jaar weer terug, ja. Precies. Ja. Maar ja, eerst vandaag even lekker griezelen. Dan moeten we de griezels wel even opzoeken, want ja. Oh, daar loopt er eentje. Zijn er niet zoveel, oh ja. Oh, daar loopt er wel. Ja, naast mij loopt ook een griezel. Ja, zeker. Maar er is er nog één, maar er zit niet bij. Dat zijn jouw woorden, dat heb ik niet gezegd. Hij weet het. Hij weet het? Ja. Oh jee. Oh, kijk Wat voor attractie gaan we nu doen? Van Helsing Factory. En we gaan eindelijk een ritje in het donker maken. Ja, dat kon overdag niet, hè? Nee. Dus ja. Nou ja, dat was een leuk ritje in. Dat was hem in Van Helsing Factory. Ja, wat leuk, hè? In het donker. Ja, wat gaaf. Ja. Jij loopt hier nou ook in het donker aan. Nu staan jullie in het licht. Zeker in het licht. Nu gaan we even een ritje maken in Star Trek Mission Enterprise. Ja, en deze kan je natuurlijk wel in het donker doen. Tenminste, rond deze tijd als je in november gaat met Halloween. Hij is zo te zien welkom, dus dat is dus nog mooier. De voorshows van de Star Trek hebben ze al een tijdje niet meer. Dat is wel jammer. Maar ja, dus te snel zitten we nu in de achtbaan zelf. Dus elk voordeel heeft zijn nadeel. Elk nadeel heeft zijn voordeel. Niks aan ja, hoe je het bekijkt. Die kan je met een clown op een foto. Tenminste, nu staat er een clown in. Misschien wisselt dat wel. Ja. Ik vind Eddie toch wel wat leuker, jij? Ja, die is wat, wat grover en dat wat enger. Ook, hè? Ja. Maar, nou, niet zozeer, alleen grof. Nee, ja. Heel grof. Zeker. Ja. Ja, bij Roxy Theater heb je overdag Looney Tunes en s'avonds heb je Halloween Special It. Helaas zijn dit 3D films, want 4D effecten werken niet. Dus dat is wel jammer. Het is eigenlijk gewoon een 3D. Ja, eigenlijk 3D film. Maar ja, het is gewoon een geknipte film van It. Yeah.
dat was een leuke projectie. We hebben ook een aantal attracties van Movie Park gezien, maar dan met een linkje daarna, zoals Arena 51 en Movie Park Studios kwamen in voor. Ja, zag er leuk uit. Ik heb al iedere soort projecties gezien, waaronder in de Efteling Kaatsheuvel bij de Villa Volta. Maar het is met de windheffing ook wel iets gehad. De laatste scarezone waar we nog doorheen moesten, de Dead West. Het zal wel iets met de Wilde West te maken hebben. Het was niet zo druk dan dat we verwacht hadden. Ja, we zijn ook op een vrijdag geweest. En we hebben heel veel kunnen doen. We hebben zelfs een privé-ritje gehad in Movie Park Studios. Ja, het was een hele leuke dag. Helaas hebben we, waren er heel weinig scare-actors in de gebieden, vonden wij. Hè? Daar niet zoveel acteurs. Nee. Dat is wel jammer geweest, maar ja. Op zich, ja, zonder maatregelen kan het weer. Dus ja, was wel een leuke dag, hè? Ja, zeker. Slechte dag. Ja, vond jij dit een leuke vlog? Doe even een duimpje omhoog. Laat even een leuke reactie achter in de comments. En mocht het er nieuw zijn, wat moet je doen dan? Abonneren. Ja. En dan zeggen wij vanuit Movie Park, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Auf Wiedersehen.